You felicitated Anna! Yay! Hip, hip, hip. Wow! Hippity pip! Hoera! Hoera! Dede. Happy birthday! Yay! Anna, Anna, Anna. Show your card to me. Welk? Birthday! Kom nog even eerder om. Nog een beetje bij. Chinees. Chinees? Ja. Eet smakelijk. Eet smakelijk, Anna! That's way. Make a wish. Anna, lang sa in the Gloria, in the Gloria. Happy birthday, Anna. Happy birthday, Anna. Happy birthday, happy birthday, Anna. Dutch way. Make a wish. Anna, lang sa lang sa in the Gloria, in the Gloria, in the Gloria. Yay! Tjus. Maar die hebben het gemaakt door die detector en zo. Die drukt die Mark. Ik ben een beetje. Het is echt wel veilig. May mapapok talaga ng balon siya. Toen hij gewoon gemaakt, toen hij een hele